Want ik vond het kon er ook niet aan uit. Maar iemand heeft mij geholpen. Dus het ging wel. Hallo? Wie dat? Met het ding. Ah ja. Ik wil even laten zien naar waar dat we gaan. We zijn dus hier. We zijn hier. Dus zo. Over het beekje. En is daar dan onze eindbestemming? Nee. Nog heel ver weg. Hebben we de frieten gesmaakt? Dat is zo blijven. Sarah? Dat gaat dat wel halen. Waar het lekker frieten? Genoeg energie gekregen om toch verder te zetten? We kunnen nu drinken zitten zien. Moet je dat nu eigenlijk dicht doen?